Aan de telefoon nu. 11. Ah. Wat zeg je? Goedenavond, El. Goedenavond, 11. Ja, mag beginnen. In een bos die kreten zwaar, woont een oude tovenaar. Zijn rust is krom, zijn baard is grijs, maar hij is gelukkig kwijt. Als zij hem eens op gaat zoeken, leest hij hoog een dikke boeken. Daarin staat Belwetje klaar, veel geluk in het nieuwe jaar. Super, heel mooi gelezen. Dat is flink en wat. En voor u ook de beste wens en veel plezier in dit jaar. Oh, dat is schattig.